Rens Blom geeft les aan de Bongert. Meer subsidie voor evenementen. Het is vandaag 6 januari. Dit is het PLMA-journaal. Leerlingen van groep 3 waren vanmiddag sportief bezig. Van niemand minder dan wereldkampioen polstok hoogspringen Rens Blom kregen zij de basisaspecten van de atletiek in een speciale clinic geleerd. De kinderen van basisschool De Bongert kregen de eerste principes van atletiek in een bijzondere clinic geleerd van atletiektrainer Driek Sampers, die aan de hand van een verhaal over een piratenschat de kinderen allerlei oefeningen liet doen. Ook aanwezig was Rens Blom, topatleet en wereldkampioen polstok hoogspringen. Hij vertelde de kinderen iets over de sport en liet zijn medailles zien. Rens zelf was op zeer jonge leeftijd al erg sportief aangelegd. Ik ben altijd vreselijk bewegelijk geweest als kind, of in ieder geval echt enorme bewegingsdrang. En volgens mij begon ik al op mijn 4e jaar of zo met turnen. Dus ik kan me voorstellen dat ik net zo enthousiast, misschien nog wel enthousiaster was als die kleintjes van vandaag. Ja, want de leerlingen waren enorm enthousiast. Hoe vond u het? Ja, dat vind ik geweldig. Ja, soms hoor je gewoon dat kinderen niet eens meer op sport zitten. Dat komt in mijn vocabulaire niet voor. Dat kan ik bijna niet begrijpen. Maar als je ze dan vandaag binnen ziet komen en dan moeten ze altijd een paar seconden wachten voordat er iets begint. En dan zijn ze al rond aan het rennen en die leven zich helemaal uit. En dan zie je gewoon, ja, dat is gewoon de bedoeling. Ja, lekker bewegen, gewoon echt plezier. Het straalt in en al plezier uit. Dat vind ik echt heel mooi om te zien. U bent zelf ook vader geworden. Gaat u nu ook de atletieke basisprincipes aan uw eigen zoon doorgeven? Nou ja, eigenlijk, we hebben een zoon van 6 maanden. En die loopt al aan de hand door de kamer. Dat is echt bizar. Dus die is ook echt heel snel gefrustreerd als hij niet kan bewegen. Dus ik denk niet dat ik er onderuit kom. Ik zou hem het liefst laten turnen. Dat vind ik zo'n mooie sport. Ik zou hem ook graag laten atletieken en een beetje judoën. En als hij oud genoeg is om zelf te kiezen wat hij leuk vindt, moet hij vooral dat gaan doen wat hij leuk vindt. Maar sport is wel, ja, dat hoort gewoon bij de opvoeding, vind ik. Dus dat gaan we gewoon doen. De clinic die werd gegeven aan De Bongert is onderdeel van Athletic Movements, een project van de Atletiek Unie waarmee zij de schooljeugd de specifieke onderdelen van de atletiek willen laten ervaren en kinderen bovendien beter willen laten leren bewegen. En daar is atletiek een uitstekende sport voor. Want het gaat om rennen, springen, gooien. Dan heb je al een heleboel basisvormen van bewegen te pakken. En wat we allemaal weten is dat hoe beter je op jonge leeftijd leert bewegen, hoe makkelijker je op wat oudere leeftijd weer wat complexere bewegingen aan kan. En nu is het dan groep 3. Zijn het altijd zo'n jonge leerlingen? Nee, het programma richt zich eigenlijk, Athletic Movements heet het. Het jongste is wel een jaar of 6, dus dat is groep 3. Maar het loopt door tot en met groep 7, 8, 12. En de verhaallijn wordt dan iets aangepast, omdat een kind van 12 een iets ander verhaal leuker vindt dan een kind van 6. In totaal zijn er in de provincie Limburg al bijna 1800 leerlingen die mee hebben gedaan aan het programma. Na de zomervakantie worden nog 75 andere scholen aangedaan. De kinderen van basisschool De Bongert waren in ieder geval enorm fanatiek bezig en deden mee aan allerlei verschillende spellen. Tikkertje, wedstrijdje rennen en nog een eilandspelletje. Gerend en piratenspellen gedaan en oefenen. En hoe vond jij dat? Leuk. Wat vond jij het leukste? Tikkertje. Tikkertje, terwijl jij met rennen het allersnelste was volgens mij. Ja. Waar heb jij zo hard leren rennen? Bij voetbal gewoon. En wie was er nou ook aanwezig? Een heel bijzonder persoon. Rens. Wat doet Rens? Polstok springen. Wat is dat, polstok springen? Dan heb je een stok, daarboven hangt een stok en dan moet je er overheen en als die valt dan ben je af. En als je er overheen valt, je op het laatst op een zacht kussen. Tijdens de spellen moest er ook worden samengewerkt. Jasmin kreeg de bijzondere eer om een spel met de wereldkampioen te doen. Mijn maatje was er niet, toen mocht ik met Rens gaan rennen en toen was ik een raaf en toen was hij een rat. En toen heeft hij me niet kunnen tikken en ik heb hem ook niet kunnen tikken. Dus jij was nog sneller dan een wereldkampioen. Na afloop kregen alle leerlingen nog een poster en een boekje. In totaal duurt het programma 6 lessen. En of er nu tijdens de les ook al een nieuwe wereldkampioen polstok hoogspringen is gespot?
Daar is het nog iets te vroeg voor, maar tegelijkertijd zie je soms wel, en dan staan de ervaren kenners en de ervaren trainers ook af en toe langs de kant, en dan zie je wel, die is wel heel explosief, die kan wel heel goed sprinten. Dus ze zien het al wel een beetje, maar eigenlijk is het te vroeg om het te kunnen zeggen. En dat is ook niet te doen. Er is dit jaar €4700 extra beschikbaar voor evenementen in Venray. De gemeente heeft 2 meevallers uit het afgelopen jaar toegevoegd aan het subsidiepotje voor 2015. Vanwege het niet doorgaan van het schaatsevenement Venray on Ice in de afgelopen kerstvakantie moet de organisatie de al ontvangen subsidie van €2480 weer terugbetalen aan de gemeente. Voor de eerste ronde van de evenementensubsidies is nu €38.371 in kas. De aanvragen moesten voor 1 november 2014 zijn ingediend. Er kwamen 23 aanmeldingen binnen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 6 uur 's avonds. Donderdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt en er zijn perioden met lichte regen. De temperatuur blijft boven het vriespunt. Morgen overdag is het overwegend bewolkt, maar het blijft wel droog. Het wordt 's middags tijdens enkele opklaringen maximaal 6 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot donderdag.